Ik had gedacht, ik heb nooit geluk in mijn leven. Eerst 6, 7, 10 jaar geleden ben ik failliet gegaan. En is nu in een winkelbrand. Ik denk, nou wat is dat nou? Mijn vrouw en kinderen ook hartstikke huilen. Wij brengen me jouw ongeluk, zeggen ze. Echt waar hoor, verleden jaar toen erg veel huilen. Maar God helpen. Ik geloof er dus. En ik ben erg dankbaar Frieslandse mensen en helemaal Heerenveense mensen. Echt dankbaar. Heel veel mensen steunen voor mij. En de klanten die zijn gebleven? En die klanten bijna 90% blijven. Misschien ook meer worden het. Van de week, een vrouw kwam uit Leeuwarden 4 Colbert brengen. Ik zeg, nou mevrouw, daar heeft u ook. Nee, ik heb jouw situatie gehoord, zegt hij. Daarom heb ik ik ga bijna huilen. Ik ben echt dankbaar, vreselijk dankbaar. U moet de Nederlandse vlag nog afmaken. Ja, hè? Die moet ik een beetje beschadigd. Die moet ik even korter gemaakt.